Oké, we gaan het veranderen. Speciaal voor jullie gaan we gewoon stoppen en gaan we iets anders doen. Jullie kennen het allemaal. Speciaal namens Radio SBS 6 gaan we beginnen. Give me the tune. Oké, yes, alright. Always back up on the alright, yes. Let's get it. We're heading to again. Oké, Aki. Check it out, check it out, check it out, check it out.